Welcome to the Greenhouse Curacao restaurant. Here at the Greenhouse Curacao, our chefs expertly prepare your food with the highest quality and freshest ingredients. The Greenhouse restaurant is now serving breakfast, serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Een agent van het Vrijwilligerskorps Curaçao, VKC, heeft zichzelf gisteravond in zijn been geschoten. Dat gebeurde bij een poging tot aanhouding van 2 mannen bij de Ronde Klipweg. Een patrouille van de VKC zag 2 mannen op een motorfiets die zich verdacht gedroegen. De 2 negeerden een stopteken en probeerden weg te rijden. Daarop wilde de agent een waarschuwingsschot lossen, maar iets ging er mis en de agent schoot zichzelf in zijn been. Ambulance heeft de agent eerste hulp geboden, daarna is hij naar het ziekenhuis vervoerd. Er komt deze week meer duidelijkheid over het parkeerbeleid op Curaçao. Dat heeft minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, Zita Jezelitu, tegen de Extra gezegd. Zo komt er een openbare aanbesteding en wordt er een bedrijf gezocht dat het beleid daadwerkelijk kan uitvoeren. Winkeliers in Punta en Otrabanda hebben plaats weer geprotesteerd tegen de wijze waarop het parkeerbeleid nu wordt uitgevoerd. Er wordt geld binnengehaald dat eigenlijk ook voor een deel ten gunste zou moeten komen voor de ontwikkeling van Punta en Otrabanda, maar ze zien daar niets van terug. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Het aantal verkeersongelukken op Curaçao in 2019 is toegenomen ten opzichte van de voorgaande jaren. Ook zijn er meer slachtoffers gevallen. Dat blijkt uit een onderzoek van Forensis. Daaruit komt naar voren dat er op Curaçao maandelijks tussen de 1000 en 1200 verkeersongelukken worden gemeld. Dat betekent 35 of meer per dag. De Rooseveltweg is de weg waarop de meeste verkeersongelukken plaatsvinden. Vanaf vandaag zullen 2 spotjes op televisie en sociale media te zien zijn die aandacht vragen voor het tegengaan van huiselijk geweld en misbruik van kinderen op Curaçao. Dat heeft Jean Henriques van de organisatie Alianza gisteren bekendgemaakt. Doel is de drempel om aangifte te doen van huiselijk geweld en kindermisbruik zo laag mogelijk te maken. Zowel slachtoffers als mensen die misbruik vermoeden kunnen bellen naar 523-8448. De lijn kan volgens Henriques 24 uur per dag worden gebeld. How does D-Point work? Charging your car is like charging your phone. At home, just plug the D-Point cable into your car and start charging. At work or at public parking spaces with green areas, plug in the D-Point cable. Swipe your D-Point token, and you're all set and done. For more information, please visit dpoint.net. Charging instructions can be found on every D-Point. Volgens politiewoordvoerder Imro Zwerver heeft de politie op Curaçao bijna dagelijks te maken met een nieuwe aangifte van huiselijk geweld of misbruik van kinderen. Dat leidt volgens hem niet altijd tot een daadwerkelijke zaak, maar het geeft wel aan hoe groot het probleem is. Dat zei Zwerver gisteren tijdens een persconferentie van Alianza, dat 2 spotjes heeft gepresenteerd waarin aandacht wordt gevraagd voor het tegengaan van geweld en misbruik van kinderen op Curaçao. Volgens Zwerver heeft de politie dit jaar door alle coronamaatregelen niet de aandacht kunnen geven aan het probleem dat ze eigenlijk hadden willen geven. De politie is blij met de spotjes van Alianza. Curaçao heeft een nieuwe avondklok sinds gisteravond en dat betekent dat winkels en restaurants om 8 uur moeten sluiten en iedereen om 9 uur binnen moet zijn.
De politie gaat streng controleren, zo heeft minister van Justitie Kirigori al aangekondigd. Maar ook in de afgelopen dagen werd er flink gecontroleerd. Zo werd er zondag gecontroleerd in de buurt van de Juan Domingo, Cerro Fortuna, Maiciweg, Rooseveltweg en Montaña. Daarbij werden 7 zaken gecontroleerd. 2 werden gesloten omdat er te veel mensen dicht op elkaar stonden. Remco Vicentini is niet langer de bondscoach van Curaçao. Afgelopen donderdag kwam hij tot een akkoord met de bond FFK tijdens een kort geding en dat maakt de baan vrij voor Guus Hiddink. Vicentini schreef gisteren nog een dankbrief aan de Extra. Hij bedankte de krant voor de steun en keek terug op een mooi avontuur en riep op om de selectie van Curaçao te blijven steunen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.